Huizenkopers uit de Randstad lijken Zeeland eindelijk weer te kunnen vinden. Het is woensdag 10 maart. Dit is Zeeland nu. Goed nieuws of ligt verdrukking op de loer? Nog voor deze zomer is de vismijn in Breskens dicht. En Keiters en de Kluut gaan niet samen. Goedenavond. Het aantal mensen uit de Randstad dat het afgelopen jaar in Zeeland een huis heeft gekocht is flink toegenomen. En de kans is groot dat deze groep kopers nog langere tijd invloed gaat hebben op de Zeeuwse woningmarkt. Dat zegt makelaarsvereniging NVM. Vanwege de coronacrisis zijn mensen op zoek naar rust en ruimte. Yvonne Glazenborg en Johannes Kosten hebben net de sleutel gekregen van hun nieuwe huis in Goes. Ondertussen wordt er druk geklust, zodat ze over een paar weken met hun 2 kinderen kunnen verhuizen. Het zijn 2 en 5 en het is een hele mooie leeftijd om te verhuizen. We komen nu uit een Phoenixwijk boven Rotterdam. Je hebt minder drukte. Ik moet gewoon fulltime thuis werken. En Yvonne voor de werk dan half om half. Dus ja, dan maakt het ook veel makkelijker om verder te gaan kijken. Johannes komt oorspronkelijk uit Middelburg. Toch was het Yvonne die graag naar Zeeland wilde. Zij is al een paar jaar eigenlijk een beetje aan het stimuleren om hier te gaan wonen. En ja, door corona is het inderdaad in stroomversnelling gekomen. Dat ze niet de enige zijn, blijkt uit de volgende cijfers. Boven de Westerschelde steeg de groep huizenkopers uit de Randstad naar 9,3%. In Zeeuws-Vlaanderen naar 5,2%. Met Van Hoeven Makelaars, goedemiddag. Volgens makelaarsvereniging NVM heeft veel van de toestroom te maken met het thuiswerken. Mensen zijn heel anders gaan denken. Dus ze verkopen het huis lekker duur in de Randstad. Ze komen naar Zeeland en ze kopen daar veel meer woning voor veel minder geld. En ze zijn gelijk gefaciliteerd met extra ruimte in de woning om thuis te werken. Ook de ruimte rondom de woning. Je hebt rust, ruimte, veiligheid. Dat is ook precies wat Yvonne en Johannes zochten. Rust en ruimte. Niet alleen voor zichzelf, maar vooral ook voor de kinderen. Mijn dochter heeft 7 kleuterklassen. Nou, dat groeit natuurlijk ook allemaal op. En dan al die scholen zijn zo groot en alles is ook druk. Zwembaden, sportverenigingen, alles is druk. En hier is het gewoon wat kleiner. Kleinere scholen, meer persoonlijke aandacht. Tenminste, dat verwachten we. We denken dat dat gewoon een fijnere omgeving is om kinderen te laten opgroeien. De situatie op de woningmarkt in de Randstad is al een tijd overspannen. Maar ook hier is het niet meer zo makkelijk een huis te bemachtigen. Het is een gek huis. We hebben echt... we binnen een dag reageren, kijken en beslissen en een bod doen. Het gaat zo snel. Ja. Heb je dan wel iets meer ruimte om een bod erboven te doen dan misschien de gemiddelde Zeeuw hier? Ik denk het wel, dat we iets meer ruimte hebben. Maar bijvoorbeeld ook dingen als voorbehoud van financiering kan je misschien wat makkelijker laten varen. Je durft iets meer risico te nemen. Daarop hebben wij dit gewonnen. Nog geen eens over het overbieden. Zo gek is de markt. Vormt deze groep kopers met een zak geld uit de Randstad dan niet voor oneerlijke concurrentie voor de Zeeuwse kopers? Wanneer je te weinig aanbod hebt, is iedere koper op de markt is die concurrent. En we hebben natuurlijk in Zeeland ook gewoon te weinig nieuwbouw gehad in een bepaalde periode, waardoor dat er nu structureel steeds te weinig aanbod is. Dus inderdaad, het is wel zo dat die mensen wel een stuk concurrentie hebben, alleen het is in bepaalde gebieden. De verwachting van de NVM is dat de stijging van huizenkopers uit de Randstad ook dit jaar nog verder zal toenemen. Yvonne en Johannes zien ook dat steeds meer vrienden dezelfde keuze maken. Ze zijn in ieder geval blij dat zij volgende maand de Randstad achter zich kunnen laten. Nog voor de start van het garnalenseizoen deze zomer verdwijnt de garnalenvisserij uit Breskens. De activiteiten van de vismijn verhuizen naar Vlissingen en op termijn gaat de vismijn helemaal dicht. In Breskens is nog 1 garnalenvisser actief en die betreurt het besluit. Maar volgens de gemeente Sluis was dit niet tegen te houden. Kijk, het is wel zo dat het jammer is dat hij verdwijnt, maar het is eigenlijk de totale ontwikkeling van de visserij die onder druk staat wat we jammer vinden. Ondanks het sluiten van de vismijn blijft Breskens nog wel inzetten op wat ze zelf noemen de visserijbeleving. Onder meer met een nieuw museum. We willen dus ook een vis-experience bouwen. En er wordt het visserijmuseum onder andere, maar ook visrestaurants worden daar onderdeel van. Het verdwijnen van de vismijn heeft geen consequenties voor de jaarlijkse visserijfeesten in Breskens. Het buurtzorgpension in Zierikzee, waar mensen met corona worden verpleegd, ziet ineens een toename van het aantal coronapatiënten. Gemiddeld liggen er ongeveer 10 patiënten, maar gisteren kwamen er daar opeens 6 nieuwe bij. Ondanks de forse stijging waren ze er wel op voorbereid.
In het buurtpension herstellen normaal gesproken mensen na een operatie als dat thuis om wat voor reden dan ook niet kan of niet lukt. Vorig jaar zijn in Zeeland 685 autovernielingen bij de politie geregistreerd. Een vijfde van die vernielingen vond plaats in Vlissingen. Blijkt uit onderzoek van Independer, dat zich baseert op politiecijfers. Van alle gemeenten in Nederland komt Vlissingen daarmee op nummer 10 te staan. Ook in Hulst en Middelburg vonden relatief veel opzettelijke beschadigingen plaats. In Borselen lag het vandalisme het laagste van alle Zeeuwse gemeenten. Vandalen hebben vannacht de banden van een aantal handhavingsauto's in Zierikzee lek gestoken. Burgemeester Van der Hoek van Schouwen-Duiveland noemt het laf. Camerabeelden van het voorval zijn aan de politie overgedragen. De coronatestlocatie in Vlissingen is morgen uit voorzorg gesloten. Het testen gebeurt in Vlissingen in grote witte tenten op een parkeerplaats van ziekenhuis ADAZ. En vanwege de harde wind die morgen wordt verwacht met windstoten tot 90 km per uur kan daar niet gewerkt worden. En in Vlissingen-Oost moet het grootste zonnedak van Nederland komen. Op de daken van overslagbedrijf Verbrugge. Het bedrijf wil er 140.000 zonnepanelen leggen voor het einde van het jaar. Ook in Terneuzen wil het bedrijf zonnepanelen gaan plaatsen. Finn, het zoontje van Benny en Nathalie Heijboer uit Veren, werd doof geboren en wordt in de komende jaren ook nog langzaam blind. Hij heeft het syndroom van Usher. Nathalie deelt het leven van Finn via een blog om familie en vrienden op de hoogte te houden, maar ook als steun voor andere ouders met een kindje met die zeldzame ziekte. Dat is niet de pinguïn, dat is de auto. Eigenlijk merkten we op het begin niet zoveel. Maar je hebt altijd de gehoortest en die bleek eigenlijk onvoldoende te zijn. Dus toen werden we eigenlijk al vrij snel doorgestuurd naar het ziekenhuis. En daar bleek dat Finn doof was. Ja, en dan ga je bloedonderzoek doen, eerst bij hem. En ja, toen hebben ze eigenlijk het syndroom van Usher gevonden. Ja, wij waren eigenlijk gewoon allebei heel stil. En ja, we konden even op dat moment niet zoveel kwijt. Het syndroom van Usher is een zeldzame erfelijke aandoening. Finn heeft het type waarbij hij doof is geboren en door een koker gaat zien, die steeds kleiner wordt. Het stadium met zijn ogen, dat weten we eigenlijk nu niet zo goed. We hebben een paar weken geleden de brief op de deurmat gehad dat we in april voor het allereerst eigenlijk naar de oogarts moeten. Dus dat vinden we wel heel spannend. Er is nog geen therapie of medicijn gevonden voor de ziekte. Maar door een speciale techniek kan Finn wel horen. Is hij geopereerd en heeft hij hele mooie cochlearimplantaten gekregen. Je kan het een beetje vergelijken met de robottaal, hoe hij het hoort. En niet zoals ons. Maar hij verstaat wel al een hele hoop. Wat hoor je nou? Ja, en er kwam zo'n grote big smile. Ja, dat doet je toch als ouders wel heel goed. Ja. Mooi. Klappen. Helaas is er tegen zijn blindheid nog niets te doen. Er lopen wel verschillende onderzoeken bij de Stichting Usher Syndroom. Maar ja, dat is er helaas nog niet. Ongeveer 1000 mensen in Nederland hebben het syndroom van Usher. Daardoor is de ziekte vrij onbekend. Reden voor Nathalie om te gaan bloggen. Ja, dus het is eigenlijk een stukje verwerking, maar ook voor onze familie en vrienden om het te lezen van hoe gaat het nu met hem en waar zitten we in en wat komt er op ons af. Maar ook om andere ouders te helpen. Vragen over de toekomst van Finn kan en wil Nathalie niet beantwoorden. Dat weet ik niet. Nee. Dat vind ik altijd een hele moeilijke vraag. Ja, dus daar kijk ik niet naar. Nee. Lekker gaan wandelen, kokkels rapen of kitesurfen in Zeeland kan natuurlijk heel aangenaam zijn. Maar inmiddels gebeurt het zoveel dat het grote gevolgen heeft voor de vogels in onze provincie. Voor hen is steeds minder ruimte. Er is enorm veel natuur in onze provincie. En daar genieten wij als Zeeuwen van, maar ook de toeristen. Wandelen, fietsen, duiken, dat het een lieve lust is. Ieder plekje lijkt wel te worden benut, zowel op het land als in het water.
Andere gebruikers van diezelfde ruimte komen daardoor in de knoei. Nou, het is nu wintertijd. Dat betekent dat er een aantal vogels hierheen komen om te fourageren en op te vetten. Het zijn nu met name de kanoetstrandlopers, de wulpen, maar ook de schooleksters die volop achter mij voedsel aan het zoeken zijn op het wad. Dus deze tijd is ontzettend belangrijk voor die vogels om op te vetten en nieuwe energie op te doen. We zien sowieso de laatste jaren al een dalende trend in vogelaantallen. Komt door verschillende vormen, onder andere van recreatie, maar ook door verschillende economische belangen hier in de Oosterschelde. Het is echt een en verhaal. Dus het is alle opstapeling van allerlei gebruiksfuncties in die gebieden. En zeker door die corona is dat extra duidelijk geworden. Ja, dat die verstoringsduur van al die gebruiksfuncties die wordt steeds langer. Waardoor die vogels dus steeds minder ruimte krijgen om te fourageren. Wanneer vogels keer op keer verstoord worden, zoeken ze een ander gebied op. Maar daar zijn al vogels en is er dus minder voedsel. Vogels worden minder vitaal en gaan dus ook op de lange termijn krijgen ze dus minder jongen, omdat ze minder vitaal naar hun broedgebieden toe gaan. Het fourageergebied, het gebied waar ze eten, neemt af. Dus ja, op de lange termijn zien we dus duidelijke afname van heel veel vogelsoorten. Het steeds populairder wordende kitesurfen is een van de verstorende factoren. En we zien met name daar waar de kiters buiten hun zones gaan. Dus er zijn plekken aangewezen waar ze mogen kiten. Maar op het moment dat ze er buiten gaan, als ze te dicht bij die natuurgebieden komen, ja, dan zien we eigenlijk dat ze te veel die rust verstoren van de vogels. Zeeland is natuurlijk een watersportprovincie. Ja, je moet je eigen glazen niet ingooien. Dus ik denk dat je daar ook zeker in moet faciliteren gewoon. Dus je zal moeten denken aan uitbreiden. Er zullen gewoon meer spots bij moeten komen om elkaar niet in de weg te lopen, denk ik. Waar natuur en recreatie botsen, moet handhaving orde scheppen. En dat is een probleem. Nee, er is inderdaad een capaciteitsprobleem bij de handhavers. De regionale uitvoeringsdienst, de RUT, die doen de handhaving hier in de Oosterschelde. Daar zal uiteindelijk ook meer geld en capaciteit voor vrijgemaakt moeten worden om het probleem aan te pakken. Er zijn uiteindelijk natuurlijk altijd meer recreanten dan handhavers. En dat zal je altijd houden. Maar nu is het helemaal, je kan maar op één plek tegelijk zijn. De RUD streeft ernaar om per dag 2 personen in te zetten voor handhaving in de deltawateren. Alle betrokkenen vinden dat veel te weinig. Gemeentes, Waterschap Scheldestromen en de provincie zullen nu gezamenlijk moeten beslissen of en hoeveel geld er komt om de handhaving uit te breiden. Ja, het begon nog met een heel flats zonnetje, maar het werd grijzer en grijzer en de wind nam behoorlijk toe. En vanavond zal het dan ook nog van tijd tot tijd gaan regenen. Vannacht dan komen er al wel weer opklaringen en morgen is er dan ook wat zon. Maar van tijd tot tijd vallen er dan wel weer flinke buien. Daarbij is vooral morgenochtend kans op zware windstoten. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele mooie woensdagavond.